Chris en Willian, ik hoorde net iemand praten over het mooiste dorp van Brabant. Wat is volgens jullie het mooiste dorp van Brabant? Dat was Beek en Donk, hoorde ik net. Wij wonen in de stad, Helmond. Dat is de mooiste stad van Brabant. Nou, we hebben gewoon heel erg gezellige, feestende mensen. Gewoon het gemoedelijkheid. Dus zou ik maar zeggen, in Brabant, dat is gewoon terug te vinden in Helmond. Als je een avondje wil stappen, dan moet je bij ons in Helmond zijn. Wat vinden jullie nou het leukste nummer wat jullie de laatste tijd gemaakt hebben? Eigenlijk is dat wel het nummer Zeg Nog Eén Keer. We hebben daarna nog een aantal nummers gemaakt. Maar als je gaat kijken naar het nummer Zeg Nog Eén Keer, dat is een lekker rustig meezingnummer. En daar hebben we eigenlijk ook wel het meeste succes van gehad. En daar borduren wij nu ook verderop door met een album te komen die ongeveer in diezelfde sfeer zit. Dat zal rond of net na de zomervakantie zal de album gaan komen. En we hebben vorige keer eigenlijk al gemeld dat we nog aan het dubben zijn over de single. En dat zijn we eigenlijk nog steeds aan het doen. Toen spraken we over Engel Vertel Me. Maar nu komt ook weer een beetje naar boven het nummer Dans, Dans, Dans. Een zigeunernummer eigenlijk. Wat we ook heel erg mooi vinden. Dus ja, het wordt nog even spannend welk nummer dat gaat worden. De nieuwe single zal denk ik net na de zomervakantie uitkomen. Er is heel veel uitgekomen nu. Wij wachten heel even. En dan na de zomervakantie komt onze eerste single, denk ik. Hè? Ja. Waar kunnen we Chris en Willian dit jaar live zien? Nou, eigenlijk op heel veel evenementen. En het zou gekke werk zijn om ze hier allemaal te noemen. Ik zou zeggen, kijk een keer op onze website www.chrisenwillian.nl. En daar vind je al onze optredens en kun je ons terugvinden. Daar vind je onze clips, onze muziek, hoe je onze muziek moet bestellen. En je komt alles te weten over ons twee.